Dames en heren, hier komt een verrassing voor u. Het zit namelijk zo. Er zijn ontelbare, ik zeg ontelbare verzoekers binnengekomen voor mij. Waarschijnlijk mensen die mij zich nog herinneren van vroeger als orkestleider met mijn showorkest. En die hebben gevraagd of het mogelijk is om nog voor één keer althans mijn muzikaliteiten te laten horen. Wel, dames en heren, dat doe ik dan met heel veel plezier. Ik heb speciaal voor u heel vlug dan, want het was een verrassing, een kleine medley samengesteld van meezingertjes. Hele simpele melodietjes. Een medley, we zouden het bijna kunnen noemen een zomermedley. Echt een zomermedley. Wat is dat? Terwijl dat ga je hier op die piano trommelt, zal ik maar in de kleedkamer blijven zitten, zeker Leo. Doe dat mee wat je wil, Gaston. Wij zijn gecontracteerd voor met wie in deze show sketchen te spelen. Oh, ja. Niet voor solo-nummertjes hier, hè? Ja, maar is het maar schuld dat de verzoeknummertjes voor mij binnenkomen en niks voor haar? Is er hier een geel koord binnengekomen van zijn onkel Gerard voor zijn leken te spelen? Verleden zomer heb ik een medley gespeeld. Dat hield je oor geregend. Ja, dat heeft er niks mee te maken. Jongen, ga ze even verraden, dat weet je dat? Dat karakter van het asiel helemaal anders als vroeger, als je geklamerd worden gaat zo niet. Als we samen naar school gingen, dan worden gaan zo niet. Dat is al een tijdje geleden, hè? Zeg, ja, hè? Zeker een tijdje geleden. Ja, waren we samen naar school geweest? Ja. Samen ja, naar school geweest. Wij hebben naar dezelfde school geweest. Dezelfde school, ja. Dat was in Dingen, hè? In Sint Bergmans College, hè? Ah, ja. Familie? Een onkel, hè? Oh, een onkel. Ja, ja. En dan nog, waren we in dezelfde klas gezeten? Ja, ja. Het is te zeggen, ja. Hij is 3 jaar blijven zitten. En dan heb ik hem ingelopen, hè? Ja, ja. Het is te zeggen, hij schuif zus toe als ze de baken moesten vernissen. Dan schuif hij op. Dat is een schoene taart, hè? Amai, zeker een schoene taart. De jeugd. Oh, misschien heeft de jeugd het nu. Nu wel iets plezanter als wij dan. Ja, de jeugd stond nu verder, Leo. Ja, die... jongen, pas op. Gooi ons jeugd niet weg, hè, Gaston. Nee. We hebben ons geamuseerd, hè, jongen. Ja. Heila. En nog, hè. Ja, nog, hè. Ja. Een schoen en taart, schoen en, en dan nog iets, dames en heren. Dat weten we misschien niet, maar... jeugd of voor jeugd optreden, voor ons... dat is formidabel. Dat is het beste publiek. Dat is het beste publiek. Dan laten we die jonge mensen op het podium komen, dames en heren. En een liedje al zingen of een mop vertellen. Ongelooflijk. Die hebben een fantasie, die gasten. Dat is ongelooflijk. Weet je nog over 14 dagen in Schil? Die kleine. Hoe oud was hem? 7 jaar. Formidabel. Ongelooflijk. Die had een fantasie. Hoe lang heeft hem gewerkt? Jongen, al hier 15 minuten zijn. Formidabel. Ongelooflijk. Ongelooflijk. Ja. Ik heb nog die moeder gesproken. Ja, toch te kwel. Nee, maar dat mens zat hier helemaal de put in, hè, jongen. Allee. Oh, ja, want die kleine had een complex. Heb ik niet gezien? Natuurlijk niet. Een complex. Allee. Die kleurde vanaf zijn 3 jaar alles in blauw. Die was 7 jaar en die kleurde nog altijd alles in blauw. Ik bedoel, op school, een koeiken, een waken, een tuin, alles in blauw. Oei, maar je er niet mee blijven lopen, hè? Oh, nee. En die madame zei, meneer Martin, zei ze, we hebben gedokterd en zo. Die boeken zei, madame, dat is geen geval van een gewone dokter. Dat is een geval van een psychiater. Je slaagt de nagel op de kop, hè? Oh, ja. En ik had toevallig een draadtal dagen terug, zijn die moeder tegengekomen. Dat was een heel ander mens, hè, joh. Die had me kunnen kussen, Gaston. Die waren met die kleine en een psychiater geweest, die had het gevonden. Die heeft ontdekt wat die kleine mankeerde. Die heeft ontdekt wat die kleine mankeerde. Dat is straf. En wat mankeerde die kleine? Hij had maar alleen een blauw potlood. Leo, ik weet nog, ik zal 1 jaar of 6 geweest zijn en ik was toen eens ontwandelen met jongs mama. En die was toen in verwachting van mijn zusterke. En dan zijn we door de straat gekomen waar ik ga woonde, want je wordt boten aan het spelen. En zaterdag zei de gij in school tegen mij gezegd, ja, je hebt zo'n dikke mama. En ik heb gezegd, daar zit een baby in. Weet je nog wat dat gij het geantwoord doet? Wanneer reisde die in opgeheten?
Jongen, jongen. Voilà. Hey, kinderenliedje? Kinderen? Dat je er ontspelen ze? Ja, ja, nee, dat komt in mijn potpourri. Dat gaat over de jeugd. Wat? Dat ze leken over de jeugd. Oh, dat wist ik niet. Spellen, die spellen. Ja. De jeugd, dat is een schoen en taart. Wow. En schoen leken, triestig leken. Allee. Ik ken die een tekst. Ken die een tekst, Gil? Ja, ja, dat zou wel zijn. Ik ken die Hemel van Boten. Nou ja, dat kan goed zijn, hè. Oh ja. Wil ik het zingen? Terwijl dat gaat, hè? Wil ik het zingen? Is die waar? Wat gaat het doen? Zingen? Ik zing al eens geren. Al gezingt geren? Ja. Verwalier dat dan niet. Ik heb het al eens gezongen, maar dat was met een pianist. In wat toen zingen dat? Dat is allemaal eender. Geef het zo maar eet. Dat is allemaal eender. Dat is allemaal eender. Ja? Oké. Okay. Veermatjes, introductie en we zijn weg. En we zijn weg. Pas op, hè. One, triestig two. De jeugd, dat is de schoenen taart. Van alle last en zorg bevrijd. Geen misere of verdriet. Alleen was schrik van Zwarte Piet. Van knezerijen hadden geen last. Gelicht ook om geen vrouwen vast. En al die politieke boel, die lappen wonen onder onze stoel. Och, als die een taart nog kon bestaan, ge zou me om de toemen nog alle gang zien gaan. Hoe het waar zit, dat is zo'n spijt. Was ik nog mort in mijn promenade. Het leven was toen toch zo fijn. Kon het voor een momentje nog eens klantje zijn. Nu dat de land is, weet ik pas. Ik wou dat ik nog een sloeber was. Ik weet nog hoe toen het passen was. We zochten toen in het strooikje was. Nordieke naakjes groeide en klein. Van chocolade en marsepein. Mijn nichtje kon er niet goed om. En ik ging toen maar poetje stom. Ik keek omhoog, maar dan weer rap op zaak. Wat gaat die taart toch rap verbaan? Och, als die taart nog kon bestaan. Gezamen om de toemen nog alle gang zien gaan. Groet werden, zie dat is zo'n spaat. Was ik nog maar in mijn promenade. Het leven was toen toch zo fijn. Kon ik voor een momentje nog eens klantje zijn. Nu dat de lot is, weet ik pas. Ik wou dat ik nog een sloeper was. Mijn bonpapa werd oud in graas. Hij grokt een beetje van de waas. Maar hij heeft toch nog het meeste deugd. Als hem kan meedoen met de jeugd. Toen als ik trouwde, zat hem daar. De gluren naar het jonge paar. En al wat harde glas cognac. Sloeg om papa wat zijn frak. Zie jongen, als ik in een plusje moest staan. Hoe zou mijn auto doen me nog alle gang zien gaan? Oud worden, zie dat is zo'n spaat. Was ik nog maar in mijn promenade. En als ik wist, het geen knaal weet. Ik denk dat ik dan de toemen in de appel bijt. Nou dat de lot is, weet ik pas. Ik wou dat ik nog een sloeber was.